mij is die PM die gaan doen. Jawel. Ja, Hoen. Hoen. Ja. Zie je? En die blijken. Waarom de Mongolen gaan? Het is de ganse avond bezig. En 4 bandje dan doen. Genoeg. Genoeg gelachen. We gaan af of de familie Miet nog altijd aanwezig is. Wie? De familie Miet. Oei, val hem aan vanaf dat middenplateau, man. Als er gelaattekst moet worden, laat het sporen achter.